Ja, volgevreten hok komt eigenlijk een pimmetje van de kolk vandaan. Ik deed een toertje in Korea. En toen zei een meisje van de platenmaatschappij: "Well, you changed a lot." Nou ja, dat kan in je voordeel zijn of in je nadeel. Dus wat zou ze nou echt bedoeld hebben dat je you changed a lot? Toen zegt hij dat je zo'n volgevreten hok geworden bent. Nou, daar heb ik zo vreselijk om gelachen dat ik dat nooit vergeten ben. Dus als ik nou iemand zie, dan zeg ik: "Zo, heb je een dikbed opgevreten of volgevreten hok?" Het klinkt natuurlijk uiterst onaardig, maar het is op sommige momenten toch wel heel erg leuk.